Ik ga eventjes een beetje een stukje muziek opzetten bij die kalveren. Die zijn vandaag geboren. En hoe eerder je die beesten bijbrengt dat goede muziek goed voor ze is, hoe beter het is. Hè? Hier, dat is nieuw. Luister maar. Dat is Talking Cows. Hier, Talking Cows. Dat is natuurlijk slap gelul, Talking Cows. Want in de 40 jaar dat ik in de veeteelt zit, heb ik nog nooit een koe horen praten. Maar die muziek op een of andere manier, dat vinden ze wel lekker. Kent u het? Talking Cows. Dat lijkt nergens naar. Er zitten zulke grove blunders zitten er gewoon. In muzikaal is het echt, ja, nee, het is waterverf. Dat is het enige wat ik ervan kan zeggen. Ik heb het ook op de Wokman. Bijvoorbeeld dat mooing aroend. Nou, dat zit bomvol met fouten. Het probleem met die buurman, die houdt niet van deze platen, die houdt niet van deze muziek. Zijn vrouw daartegen, die was te gek op. Dat eerste nummer wat er dan op staat, weet je wel. Dus hier Vermeersen, er staat dan Hurtels in Trij. Nou, dat is, ritmisch is het een bende. We spelen goede muziek, de koeien zijn allemaal doodstil, je hoort geen boe of wat. Als ik daar de muziek uitzet, moet jij eens opletten. Ja, hoppa. Allemaal meteen onrust in de tent, allemaal loeien en gedoe. Zet ik je weer aan. Rust. 25% verdubbeling. Zo simpel is het. Hij rijdt een Porsche, ja? Een Porsche rijdt hij, van die paar rotkoeien. Nou, dan maak je mij niet wijs dat zuivere koffie is. Er zit hier een verstopping in die duiker, hè? En volgens mij doet die buurman dat, ja? Die loost hier allemaal rotzooi in, zodat bij mij de boel onder water komt staan. En dat is allemaal jaloezie. Zoveel koeien zijn het niet, en hoe je daar een Porsche van kan betalen, ik weet. Die gozer is ongelooflijk jaloers. Ik denk dat met Brussel en subsidies en dat stinkt. Dat is sowieso mijn koeien, hè? Dat stinkt. Mooi spul is het, hè? Die pruikjes. Dus ik ben in de broccoli gegaan. Kent u broccoli? Dat is een lekker spul, hoor. Dat moet. Broccoli is ook gevoelig voor muziek, hoor. Dat is wel zo. Broccoli moet je eigenlijk met opera erbij, hè? Want het is een soort Italiaans natuurlijk. Dus er zit een soort drama zit er altijd in broccoli. Dus die oogsten kunnen ook vreselijk mislukken. Dat heb ik nou al een paar keer gehad. Dus denk ik nu aan vergeten groenten. Vergeten groenten. Je hebt dus een heleboel van die vergeten groenten en je vrouwen zijn daar gek op. Dit is echt een booming business is dat, vergeten groenten. Pastinaak. Schorseneren heb je ook. Die zijn mensen ook vergeten. Ik weet zelf ook niet meer zo goed waar ze staan precies, maar. Ik geloof er ook niet helemaal in, hoor, in vergeten groenten. Het is net zoiets als misdeeld fruit. En ik wil ook wel een pos. Een beetje een rode. Ik zou een rode wel willen. Nou ja, het is geen prettig platteland hier, hoor.